Kijk allebei aan de ding doen. Ja. Dan wist je niet trouwens, 150 of jullie er nog weer door. De volgende buurt, €60. Want straks kwam het helemaal niet. Nee, dat weet ik wel. Ik zie het niet geregeld. Maar dat nee, is het bijna normaal zwaar dat je tegenwoordig in leven. Ik ben er ook niet voor gewoon. Maar als ik dan niet naar zo'n zwaar ga, is het altijd in ieder geval, als ik het ergens niet mee eens, dan ga ik zo'n hulpverzoek opvragen. Als ik een hulpverzoek, ja. Maar wat draai je mee? Het blijft altijd mijn woord tegen het woord van je collega. En ja, ik geef hem, hij heeft me inderdaad gezien dat ik mijn telefoon op, want ik heb hem inderdaad 2 keer die seconde aan mijn oor gehad, maar ik heb geen gesprek gevoerd. Ja. Nee, maar ja, dat is in principe ook voldoende. Ook voor de rechter, zeg maar, is het ook wel voldoende informatie. Ja, om dat tijd te procederen. Ja. Ja, in dat geval kan het niet doen dat het een voordeel is. Ja. Ik ga hele vannacht een auto een keer registreren. Ja. Wat een keeklijst. Echt een keeklijst. Ja, of je woont in Nederland en je krijgt om de havenklap een bekeuring. Of je woont in Portugal. Ik stond laatst verkeerd geparkeerd. 9,95 kostte de bon. Dat is de enige bon die ik in het afgelopen half jaar heb gehad, jongen. We gaan weer terug naar Spinny. Ja, hoop je weinig voor. De rijdt van volgende nog geweest. Zo? Ja. Zo erg? Ja. 51 is het veel. Ja. We zitten bijna binnen, hè? Ja. Ja, ik hoop het is. Ja, ik heb wel hele mooie dingen, maar ik heb toevallig laat nog één te koop gehad, de 635. Die ben ik weer kwijt. Ja. Dat is ook nog een BMW. Ik heb zo'n CC, dat is zo'n 635 CC. Zo. Ja. Echt een uitvoering. Ja. Had je echt gewoon klaar? Ja, klopt, ja. Je populair? Helemaal in goede staat natuurlijk. Ja, absoluut. En nu bezig met een M3'tje uit 88 uit Duitsland. Heb je leuk voor? Ik heb niet een auto op het moment, dus Koop toch een Mercedes, joh. Koop gewoon een Mercedes. ja. Kom maar. Ja, ik ga kijken of ik kan het uit van dit. Ja, oude E13 hebben we ook nog gehad met een cabrio. Ja. Dit is een briefserie, toch? Ja, ja. Dat is ook al ja, sowieso, als je die dingen niet tegenkomt in goede staat, moet je een andere richtlijn. Ja, ja. Ja, ik ben nu toch onderhouden, ik ben eigenlijk een auto bezig. Nou ja, weinig. Ja, ik kan. Je bent er ook mee bezig, toch? Ja, en in vrije tijd of zo te zeggen. Ja, ik heb ze zelf even wel eten, maar ik doe het weer uit. Wel een mooie auto, maar ja. Ik snap het ook wel. Ja, dat had ik niet doorrijden. Nee. Nee, dat Die stond verstopt achter een boom, jongen, pannenkoek. Die stond zo met zijn verrekijker, stond hij zo. Oh, die is aan het bellen, wie rijdt dit te snel? Ik weet dat ik inderdaad net, dat is het, 300-400 meter terug heb ik inderdaad even geprobeerd te bellen, maar ja, dat zou ik daar even gestaan moeten hebben. Ja, ik mag het niet zo doorgeven. Ja. Nee, want dan kan het ook zeg maar in met oog op een bezwaarschrift, weet je. Ja. En zeg maar als je nooit iets aangaat. Ja, dat ga ik sowieso. Oké. En ja, komt vragen naar een collega die doet dan ook klopt voor de groep. Een collega die inderdaad iets opmaakt dat op een verschillende baan uit. Ik wil het zwaar geven waar je hebt staan waar ik heb geconstateerd. Ja. Tot zover, maar tot nu mag ik niet. Nee, oké. Okay.
Vind je de muziek, Swinny? Was u rijbewijs in de stuur terug? Yes, ja, dat is goed. Ja, dat is goed. Alleen met voorraad ook de rest. Ik kan deze nog, hè? Ik kan die ook nog. Maar, wordt die in de gevangenis niet in, dus het chill. Ik zou horen hoe het bij de moet je. Dat proberen, ja toch? Wat zien we er heel aan op de Stolbergstraat? Als je JV Stolbergstraat doet, moet je heel veel. Waar nog van? Stolbergstraat. Ze moeten naar school, die agenten, ze kunnen niet eens spellen, maar. Eén huis. Toevoeginghuis. Oké. Ja, dat heb je in Amsterdam, hè? Dat heb je. 54. Rudolf Gerard. Ja. Voor reden dat u aan het bellen was tijdens het rijden? Ik trachtte te bellen. Trachtte te bellen? Ik was niet aan het bellen. Ja, nog een ja. Spinnen was niet aan het bellen. Nee, ik was niet aan het bellen. De telefoon waarmee je gebeld heeft, zou ik die mogen zien? Ja. Ja, hij wou die telefoon zien, ik heb hem even moeten ophangen. Hey Spinny, ik vind het echt rot voor jou, dat meen ik wel. Maar ja, ik heb het toch maar eventjes op film gezet. Mocht je voor de rechter komen, dan kun je duidelijk maken dat je helemaal niet aan het bellen was. Oké? Ciao, ciao.